Hallo poppetje. Ben je zo lief en zo klein en zo jong? En jij een beetje stout en oud en groot. Goeiedag allemaal, Dutchies to be. Welkom bij deze les over adjectieven. Mijn laatste video was een vlog en die ging over hoe ik video's maak. En daarin zei ik al dat er soms lawaai op de achtergrond is. Herrie, lawaai, noise. En dat ik dan soms wacht met opnemen. Maar vandaag is het de hele dag. En ik wil gewoon deze video nu maken. Dus dat hoor je waarschijnlijk. Sorry daarvoor. Maar terug naar vandaag. Naar deze les over adjectieven. Ik heb 8 maanden geleden al een video gemaakt. Ook over adjectieven. Maar die ging puur over wanneer je een achter een adjectief zet en wanneer niet. Zoals bijvoorbeeld Nala is een lief klein katje. Zij is een lieve kleine kat. En dat kun je dus zien hoe dit werkt in de andere video. In deze video leer ik jullie heel belangrijke adjectieven in het Nederlands. En ik leer jullie dus de betekenis en ook de tegenstellingen. Dus de opposites. Bijvoorbeeld, als je hebt klein, dan is de tegenstelling groot. Dus dit ga ik ook doen met heel veel voorbeelden. Deze video hoort ook bij de beginnerscursus. Dus in de online beginnerscursus kun je je aanmelden voor de hele cursus en dan oefenen met de theorie van vandaag. Plus de theorie van de andere les. Die komt er ook in. Voordat ik alle voorbeelden ga geven van deze adjectieven, wil ik eerst vertellen wat een adjectief precies is. Allereerst gebruik ik vaak de term adjectief. Andere docenten zeggen misschien bijvoeglijk naamwoord. Dit is precies hetzelfde. Een adjectief geeft informatie over een substantief. Een substantief is een zelfstandig naamwoord. Bijvoorbeeld, dit is een bank. En het woord bank is een zelfstandig naamwoord. Maar ik kan informatie geven over deze bank. Bijvoorbeeld, de bank is oud. De bank is goedkoop. En de bank is klein. Oud, goedkoop en klein. Dit zijn adjectieven. Je kunt ze ook voor het zelfstandig naamwoord zetten. En dan krijg je, dit is een oude, goedkope, kleine bank. Nu zijn de tegenstellingen van deze 3 adjectieven. Een oude bank, een nieuwe bank. Een kleine bank, een grote bank. En een goedkope bank en een dure bank. Dus de eerste 3 heb je nu al geleerd. Nu ga ik jullie de andere adjectieven leren. Allereerst ga ik naar mijn keuken om te kijken wat voor voorwerpen ik heb en welke adjectieven we daarvoor kunnen gebruiken. We zijn nu eerst in mijn keuken en ik heb hier een aantal dingen die ik ga gebruiken als voorbeelden voor adjectieven. En we beginnen met iets wat lekker is. Dat zijn bijvoorbeeld stroopwafels. En dit zijn veganistische stroopwafels. Deze zijn lekker. De lekkere stroopwafels. En de tegenstelling is vies. Nou vind ik vies een heel sterk woord. Sterk is dus ook een adjectief. Maar als je zegt lekker, kun je zeggen niet zo lekker. Maar de echte tegenstelling is vies. Lekker. Dit doen wij in het Nederlands. Dit gebaar. En vies. Maar vies kan ook betekenen dirty. Dit doekje is vies. Het vieze doekje. Maar deze handdoek is schoon.
de schone handdoek en het vieze doekje. Dan heb ik hier koude iced tea en ijsblokjes. Dit is koud, maar thee is heet. Dit is heet. En later wordt dit warm. Dus koud en heet of warm. En ook met deze glazen. Dit glas is vol en dit glas, nee, is niet leeg. Dan met een ander glas kun je zeggen, dit glas is vol en dit glas is leeg. Het volle glas, het lege glas. Even een slokje. En de appel is hard en de banaan is zacht. Dus de zachte banaan en de harde appel. Maar hard kun je ook gebruiken voor muziek. Oké, muziek aan. Zachter alsjeblieft. Ja, oké. Nu is de muziek zacht. Nu staan we weer in mijn woonkamer. En hier is het licht. De lampen zijn aan. Het is licht. Maar nu zijn de lampen uit. En nu is het donker. Licht en donker. Dan hebben we ook leuk en vervelend. Een les kan leuk zijn. Interessant, entertainend, gewoon leuk. Of heel vervelend. Of saai. Leuk of vervelend en saai. Dan een feestje kan gezellig zijn. Leuke mensen, fijne sfeer. Het feestje is gezellig. En soms is een feestje ongezellig. Hey! Hey! How y'all doing? Dus een gezellig feestje, een ongezellig feestje. Dan de 2 moeilijkste adjectieven, namelijk moeilijk en makkelijk. Ja, ik zie je denken, oh moeilijk, makkelijk, ja. Welke was nou difficult en welke was nou easy? Moeilijk is difficult en makkelijk is easy. Nederlands is moeilijk. Engels is misschien makkelijk. We hebben klein en groot al gehad. Maar adjectieven die daarop lijken zijn hoog en laag. Deze flat is hoog en het andere huis is laag. En we hebben ook lang. Mijn haar is lang. En als ik zulk haar heb, dan is mijn haar kort. Als je een test hebt en je geeft een antwoord op een vraag, dan kan het antwoord goed zijn of fout zijn. Goed en fout. Of je kunt een goed persoon zijn, een engeltje, of een slecht persoon, een duiveltje. Dat is goed versus slecht. En dan de laatste, arm versus rijk. Ik ben arm en Bill Gates is rijk. Arme Kimmy, rijke Bill Gates. Hebben we alles gehad? Vroeg, laat, hard, zacht, snel, langzaam, lief, stout, klein, groot, jong, oud, duur, goedkoop, donker, licht. Leuk, vervelend, interessant. Denk het wel. Dit waren de adjectieven die ik jullie vandaag wilde leren. Oefen nu met deze adjectieven. Bijvoorbeeld in de online les. En nu een vraag voor jullie. Ik durf hem bijna niet te stellen. Maar was deze les leuk? Of was deze les saai? Zet het in de reacties. Vond je de les leuk en interessant? Of vond je hem vervelend en saai? En als je hem leuk vond, geef het dan een like. Misschien dat je nu dus ook wilt leren wanneer je een gebruikt en wanneer niet. Zoals een gezellig feestje, het gezellige feestje. Klik dan hier en ga naar die video. En daarna zie ik je ook weer in een andere les. Ik wens je nu een hele leuke, mooie, gezellige, fantastische dag. En tot snel! Doei!
Stout. Lief.